Deze week in de uitzending. Festival Tuckerville op het Rukbeek in Enschede stopt. Stichting Democratisch Recht Albergen stapt namens de inwoners naar de rechter. En bij Avonturenpark Hellendoorn alleen nog pinnen. Dit en meer in... Welkom bij het Weekjournaal van Twente. De straatverlichting gaat in Almelo tijdens de nachtelijke uren 30% minder fel schijnen. De gemeente wil meer aan duurzaamheid doen. Andere steden hadden deze maatregel al eerder ingevoerd. De nieuw geplaatste LED-verlichting verbruikt minder stroom, maar heeft ook een smallere lichtbundel, waardoor minder licht naar de omgeving straalt. De lampen worden nu nog eens met 30% gedimd. De gemeente geeft zelf het goede voorbeeld. Als het alarm 's avonds aangaat, schakelt de verlichting in het gemeentehuis automatisch uit. Het Twentse Country Pop Festival Tuckerville stopt. Begin september vindt de laatste editie plaats op het Rutbeek in Enschede. De Almeloze zangeres Ilse de Lange is de drijvende kracht achter dit eendaagse festijn. De organisatie Friendly Fire ziet zich genoodzaakt te stoppen omdat de kostenstijgingen in de festivalbranche en de inflatie de prijs van een toegangskaart te veel opdrijven. Tuckerville wil de hogere kosten niet doorberekenen aan de bezoekers. Ilse de Lange zegt op sociale media dat ze het ontzettend jammer vindt, maar dat ze ook dankbaar is voor de 5 hele mooie edities. Onlangs werd ook bekendgemaakt dat het festival Après Ski met Mie op Vliegveld Twente de stekker er vroegtijdig heeft uitgetrokken. Dit evenement gaat zelfs volgende maand september al helemaal niet meer door. Technology Base, de bedrijvenproeftuin in Enschede, is bezig met het bouwen van een spottersheuvel met vervuilde grond. Vliegtuigspotters zouden dan kunnen uitkijken over de start- en landingsbaan. De bouw was al in gang gezet, maar Stichting Lonneke Land vreesde onherstelbare schade aan de natuur en landschap en stapte naar de rechter. De uitspraak was duidelijk. De grond is in meer of mindere mate toch al vervuild. Omdat de vervuilde grond in folie wordt verpakt en ook weer weg te halen is, ziet de rechter geen reden om de aanleg van de sportersheuvel stil te leggen. Nicole Schabbink, eigenaar van bakkerij Schabbink in Saasveld, heeft zich 2 jaar lang ingezet om de Twentse krentenweggen op de lijst van immaterieel erfgoed Nederland te krijgen. Na een periode van lobbyen is het dan nu zover. Dit ambachtelijke product heeft de eervolle titel gekregen. We spraken met haar kort voordat de bevestiging binnenkwam. Ik wou heel graag meer weten over de geschiedenis van de krentenweggen. Maar de traditie, symboliek en de techniek die is zo groot van de krentenweggen. En we leven helaas in een tijd dat de ambacht een beetje aan het uitsterven is. Het zou gewoon doodzonde zijn dat dat hele verhaal dat verloren gaat. Dus dat moet echt beschreven worden, zodat ook in de toekomstige bakkers, jonge bakkers, weer kunnen putten uit die informatie, zodat het niet verloren gaat. Ja, van de kop van Overijssel, Zutphen, Deventer nog en dan zak je zo helemaal af, Oldenzaal. En dan splitst het zich naar Noord-Europa en ook helemaal naar Zuid-Europa langs de Rijn. Overal kom je afgeleides tegen van de krentenweggen. En het meeste wordt de krentenweggen gemaakt in Twente. De randen eromheen, Achterhoek en Drenthe ook wel. Maar het is echt iets voor ons als Twentenaren. Stichting Democratisch Recht Albergen gaat namens inwoners van het dorp juridische stappen ondernemen tegen demissionair staatssecretaris Erik van den Burg. Hij heeft destijds toegezegd dat, wanneer het asielzoekerscentrum in Albergen komt, er een financiële compensatie zou komen. En die belofte is nog steeds niet ingelost. En daarom stapt advocaat Marianne van der Linden naar de rechter om dit af te dwingen. Maar liefst 19 personen worden ondervraagd. Het gaat in ieder geval om leden van het college van BMW, raadsleden en ambtenaren van de gemeente Tubbergen. Op 31 oktober wordt de zaak bij de rechtbank in Almelo in behandeling genomen. Donderdag werd voor de 55ste keer de traditionele paarden- en ponymarkt in Enten gehouden.
Het was een groot feest met verkiezingen van het mooiste paard en de mooiste pony, keuringen van stamboekvee, een kinderrommelmarkt, veel kramen en gezellige terrasjes. Op diverse plekken in Hengelo zijn afgelopen week meerdere zogenaamde kolkdeksels weggehaald. In de sportlaan Drienen zijn 21 putdeksels verdwenen, maar ook in de Watertorenlaan, de Trijpstraat en bij de parkeerplaats van Lidl aan de Enschedese straat werden putdeksels ontvreemd. De gemeente roept inwoners op om verdachte situaties te melden bij de politie. Voor zover bekend zijn er nog geen ongelukken gebeurd. Een putdeksel kost al gauw tussen de 250 en de 350 euro. Het avonturenpark Hellendoorn is het eerste pretpark in Nederland waar je vanaf deze zomer alleen nog maar kunt pinnen. Contant geld wordt niet meer aangenomen. Op zich niets nieuws, want in coronatijd was het heel gewoon dat je niet met contant geld kon betalen. Volgens Danny van der Wiel was het nog wel even wennen, maar zijn er weinig problemen geweest bij de invoering. Bij de algemene informatiebalie kun je nog wel een cadeaukaart halen waar je geld op kunt zetten. Handhavers van ProRail hebben in Hengelo een achtervolging ingezet op een wielrenner. De wielrenner passeerde een spoorwegovergang terwijl er een trein naderde. Door nog onbekende oorzaak deden de slagbomen bij de Zwavertsweg en de Jozef Haydelaan het niet meer. Sommige weggebruikers wilden niet langer wachten en staken, net als de wielrenner, de overweg over. De man wist aan de handhavers te ontkomen. Met de overtreding riskeerde de wielrenner een boete die kon oplopen tot 220 euro. Op de Denenkampenweg in Vassen heeft donderdag een aanrijding plaatsgevonden tussen een landbouwvoertuig en een auto. De auto kwam in een sloot terecht. De bestuurder is door ambulancepersoneel opgevangen. De politie heeft verklaringen opgenomen en doet verder onderzoek naar de oorzaak van het ongeval. De politie heeft 3 verdachten aangehouden op verdenking van bankhelpdeskfraude. De aanhouding vond plaats in Nijverdal na meerdere meldingen van bankpasfraude in Nijverdal en omgeving. In de auto van de verdachte trof de politie meerdere bankpassen en waardebonnen aan die te linken zijn aan eerdere meldingen van slachtoffers op die dag. Het onderzoek is nog in volle gang. Vrijdagmiddag is bij een tankstation langs de A1 bij Deurningen een auto tegen een laadpaal gereden. De bestuurder kwam met hoge snelheid van de snelweg af. Hij verloor de macht over het stuur en ramde de laadpaal. 2 personen zijn met onbekend letsel overgebracht naar het ziekenhuis. De auto is door een bergingsbedrijf afgevoerd. Op basis van de nieuwste cijfers van het UWV zit de Twentse ICT-sector in de lift. Door de snelle automatisering en digitalisering zijn er voldoende vacatures beschikbaar. Er is vooral vraag naar hoogopgeleid ICT-personeel dat flexibel inzetbaar is. Er liggen veel kansen voor werkzoekenden die een carrière-switch willen maken. En tot zover het Weekjournaal. Heel graag tot de volgende week.